De mat in West-Friesland een proef komen met een toekomstbestendige zorgstructuur. Die zou in plak komen matten voor het vorige week failliet verklaarde ziekenhuis de Sionsberg. Dat zit in een statement die het opgesteld is. De zorg moet betelbaar en bereikbaar wijzen. Het is nog net duidelijk dat de zorgverzekerde de Friesland ik maaidocht aan de proef. In Theater de Lawaai in Drachten is juist de verbouwde Grutte Seel officieel in gebruik genomen. Dat wie maar een vaststelling van cabaretière Brigitte Kaandorp. Directeur Aversaat is die geblied, maar is Emiel Peel, omdat er de komende maand nog een heel soort aan het gebouw gebeuren. De verbouwing zal aanmaken worden terug of Dijkstra Draaisma of bouwbedrijf Friso. Basketbalclub Ares in Ljouwert neemt afscheid van center Jesse Marcussen. Dat heeft de club juist te besletten. Marcussen wie dwaande maar zijn tweede seizoen bij Ares. Aanleiding voor het afscheid is het verlies van Ares Waarsitioen van Amsterdam. Een blusvoertuig van de Vleenbasis heeft van de morgen die nog de intocht van Sinterklaas bij de basiskwallen van Quaiem. De bakjes wien saberen in de brandlijn en de crashtender moest het vuur blussen. Ares van Ben op onder het schipperspiepje hinderd baden organiseren. Joen en vannacht eerst wat ruimwetter, letter droeg, het wordt 3 graden. Morgen droeg en sinneskin waar, het wordt een graad als 8. De noordwestenwind is meest matig.